Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curacao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Het CMC heeft verschillende medewerkers geschorst voor enkele dagen omdat ze in het medisch dossier van Gilmar Pik-Pisas zijn geweest zonder dat ze daarvoor toestemming hadden. Dat zei de directeur van het CMC, Gilbert Martina, gisteren tegen de Extra. Volgens Martina is uit een onderzoek naar voren gekomen dat verschillende mensen in het dossier zijn gaan kijken die daar eigenlijk helemaal niks te zoeken hadden. Schorsing is de laatste stap voordat mensen worden ontslagen en omdat deze mensen niet eerder in de fout waren geweest, is nu gekozen voor schorsing, aldus Martina. De Curaçaose partijen MFK en PNP hebben gisteren een akkoord tot samenwerking getekend. Daarbij zijn onder meer afspraken gemaakt over de verdeling van de ministeries. Het akkoord is volgens de partijen de eerste fase om te komen tot een regeerakkoord. In de volgende fase zal worden gesproken over de aanpak van grote dossiers zoals COVID-19 en het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. De huidige regering Ruggenaat heeft hierover in november vorig jaar een akkoord gesloten met Nederland. Dat geldt voor de komende jaren. De nieuwe regering wil hierover gaan onderhandelen met Nederland. Bij de ondertekening van het akkoord gisteren tussen de MFK en PNP zijn wel de ministeries verdeeld, maar zijn er nog geen nieuwe namen genoemd. De Extra weet vandaag te melden dat de nieuwe minister-president Gilmar Pik-Pisas wordt en de nieuwe minister van Onderwijs Sitré van Heijdorn. PNP-leider Rutmilda Larmonie Cecilia zal net als voor 2017 weer minister van SOHW worden en Ramon Chong wordt genoemd als de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling. Opvallend is verder dat de naam van oud-justitieminister Ornelio Kit Martina wordt genoemd als nieuwe minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. En verder zou Dr. Eduard Braam minister van Justitie worden. Javier Silvania is beoogd minister van Financiën en Charity America wordt genoemd als statenvoorzitter. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. In het CMC lagen tot gisteren 50 COVID-patiënten, van wie 14 op de intensive care. De situatie is zorgelijk, maar het ziekenhuis heeft de stijging van het aantal coronapatiënten zien aankomen. Dat zei epidemioloog Izzy Gestenbloed gisteren. Volgens hem is er voorlopig nog voldoende plek en apparatuur en bereidt het ziekenhuis zich voor op een toename van het aantal COVID-patiënten. Dit betekent wel dat geplande operaties voor mensen die niet met COVID in het ziekenhuis liggen voorlopig worden uitgesteld. Op Curaçao hebben afgelopen week meer dan 6000 mensen zich laten testen op corona. In totaal 6015 personen. Het aantal coronabesmettingen is opgelopen tot 1642. Volgens de Extra is het duidelijk te zien dat veel mensen zich willen laten testen en dat dit leidt tot lange wachtrijen soms bij testlocaties. De partij Oncamio pa Curaçao stapt toch niet naar de rechter. Oncamio pa Curaçao wordt bijgestaan door advocaat Achim Henriques. Leider van de partij, Rachel Sint-Jacoba, zei gisteren dat ze toch niet naar de rechter gaan om bezwaar te maken tegen de verkiezingsuitslag. Dit omdat de electorale raad inmiddels heeft aangegeven dat zwart-wit stemmen wel als geldig moet worden beschouwd. Het is echter nog steeds niet duidelijk of er zwart-wit biljetten waren. Bondscoach Guus Hiddink heeft goede zaken gedaan met zijn eerste WK-kwalificatiewedstrijd. Curaçao won gisteren met 5-0 van Sint Vincent en de Grenadines in het SDK-stadion.
Al na 1 minuut scoorde Juninho Bacuna de openingstreffer. Aanstaande zondag staat Cuba op de agenda. Die wedstrijd wordt gespeeld in Guatemala-stad. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.